Hi. Hoi. Kijk eens, hier hebben we ons knappe blond biertje. Dus verkozen tot huisbiertje van het jaar. Ik zou zeggen, geniet ervan. Dankjewel, heerlijk. Het nieuwe blondbiertje kwam dit jaar op een merk en valt nu al in de prijzen. Nou, daar wordt elke keer een wedstrijd uitgeschreven en dat doen heel veel mensen om mij. Vaak restaurants die hun eigen bier op een kaart hebben gezet, die eigen huisbier gaan ontwikkelen. En daar kies je voor op Jan en dat ga ik dien. En ik werd juist gebeld door de jury en hij zei van unaniem nummer 1. Ja, daar ben we heel wist mee. Smit wel een skoft op ziek naar wat eigens op een kaart. En ga daar zelfs voor op inspiratiereis naar Parijs. Toen heb ik de meesten van Jopen ontmoet en ben ik met hun in gesprek gegaan. Nou ja, toen hun passie voor bier had eigenlijk bij mij ook de passie voor bier ontwikkeld. En zodoende hebben we gezamenlijk een bier ontwikkeld. Na haar eerste zelfsmaken huisbierke hebben ze de smaak te pakken. En denken al na over het volgende brouwsel. Ja, misschien een knappe brunette. Wie weet.